Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de Oekraïnse aanvallen in de Koersk-regio. Wat zijn die Oekraïners nu aan het doen? Wat is hun eerste doel? En wanneer gaan ze dat bereiken? We gaan eventjes naar de Deep State Map. Goed, we zijn hier bij de Deep State Map en we zien hier die aanval. Ik zal hem eventjes een streepje trekken. We zien hier die aanval. En wat is nu het doel? Nou, dat loopt hier, en dan ga ik even met blauw doen, loopt hier een rivier. En die loopt hier langs. En dan vervolgens gaat hij hier naar beneden en dan splitst hij zich. En dan gaat hij hier ook heen. Dus we zien die rivier hier lopen. Wat is nu het geval? Er zitten Russen nog altijd hier. En wat Oekraïne nu dus wil doen, is naar de rivier toe. En dan zitten die Russen hier achter de rivier vast. En dat betekent dus dat die Russen hier al weg willen. Dus op het moment dat je dus dit veroverd hebt, tot aan de rivier, dan heb je dit in feite ook al bijna in handen. Want die Russen zullen daar wel weg moeten, want die hebben geen aanvoer meer. Nou, op het moment dat dat dan het geval is, dan moet ik even iets kijken of ik even de streepjes weg kan halen. Ja, en dan ga ik hem even ietsje omhoog doen. De Oekraïners, die zitten al hier. Dat zie je niet echt, hè, geel. Dat is niet handig. Pak even een andere kleur. Dat is deze. De Oekraïners zitten al hier. Dus als ze nou zometeen dit in handen hebben, en ze hebben dit al, ja, dan is de kwestie van, oké, langs deze rivier verder gaan. En dan komt die Rus die hier zit, die komt natuurlijk ook heel erg klem te zitten. Dus dat maakt dat hier die beweging natuurlijk veel interessanter wordt, want dan kan je als Oekraïne zijnde, kan je dat front veel simpeler doortrekken door straks een front te hebben wat gewoon zo loopt. En ja, dan heb je een beetje een breed front waar je zegt van dat is wat veiligheid. Want het probleem is dat Suja, dat hier ligt, even kijken, hier, dat is nu hartstikke kwetsbaar, want het ligt eigenlijk vlakbij waar die Russen kunnen komen. Hè? Want ja, eigenlijk, je ziet hier, die Russen zijn er al zowat. Als je dit grijze gebied nu ziet, nou, als je die Russen terug weet te dringen tot voorbij deze rivier, dan wordt die ruimte tot Soetka wordt natuurlijk een stuk minder. Als je dan vervolgens helemaal dat front wat glad weet te trekken, dan weet je natuurlijk die veiligheid te verhogen. Dus het doel van Oekraïne is wat mij betreft wel duidelijk. Maar het zal er dan liggen of ze dat ook daadwerkelijk gaan halen. We zien er niet zoveel van. Ook de Deep State Map heeft het niet zo goed bijgewerkt. De aanval, de mechanische aanval, dus met tanks en gevechtsvoertuigen, die is wat teruggenomen. En dat komt omdat de Russen met name drones met fiberglass verbinding, die hebben ze daar ingezet. En die kringen zijn niet tegen te houden door elektronische oorlogsvoering. Dus ja, dan maakt de tanks daar wat kwetsbaar. Dus zolang die Russen daar de beschikking hebben over die drones, wordt het wat lastig om die tanks daar nog in te zetten. En bij de verrassingsaanval waren die dingen er niet. Er zijn natuurlijk niet zoveel van dat Rusland die overal heeft. En als ze hebben, dan zijn ze verdeeld over het front. Nu worden ze echt daarheen gebracht. Dat maakt dus dat die aanval van Oekraïne, die ze nu hierheen doen, die is met name nu infanterie vanuit ja, eigenlijk de bossen, de randen van de weilanden en dergelijke, dat ze daar naar binnen trekken. En zo min mogelijk met tanks en gevechtsvoertuigen, want die zijn nu kwetsbaar voor die drones. En die infanteristen gaan niet alleen, die gaan ook met hun eigen drones. Dus het is nu vooral een aanval en een oorlog met drones die daar gevoerd wordt, waarbij Oekraïne nog steeds wel op dit stukje de bovenhand heeft. Andere fronten is dat anders, maar hier is het initiatief toch echt wel bij de Oekraïners gekomen. En de Russen zijn toch wel fors teruggeslagen. Dat komt mede omdat het de Oekraïners is gelukt om een hoofdkwartier van de Russen, van juist dit legeronderdeel, zo te raken dat eigenlijk alle topofficieren die daar aanwezig waren zijn omgekomen. Ja, dan heb je een behoorlijke wanorde in die regio en daar heeft Oekraïne dan gebruik van gemaakt.
ja, daar gaat natuurlijk Rusland snel op reageren om dat te voorkomen dat het te veel uit de hand loopt. Maar het lijkt er toch wel op dat Oekraïne toch dit stukje wel in handen gaat krijgen. Ja, dan is even de vraag wanneer. Maar het is nu al grijs gebied. Ik kan me niet indenken dat die Russen hier willen blijven. En dan vervolgens is het de vraag of die Russen dit eronder ook nog willen houden. Dat zullen we moeten afwachten of dat daadwerkelijk gaat lukken. Maar het ziet er nu wel aardig uit voor Oekraïne. We zien hier moerassen. Dus het is niet zo dat je er overal door kan rijden. Als het nou heel hard vriest, dan kan je er wel overheen rijden. Dat zou dan een kans kunnen zijn voor Oekraïne als daadwerkelijk die vorst doorzet. Deze aanval die hier vandaan is gekomen, is mogelijk geworden doordat het 7 graden vroor. En eigenlijk de velden zo hard bevroren waren dat de Oekraïners niet over de weg hoefden te gaan, maar die konden over de velden rijden. En dat heeft die Russen dus voornamelijk verrast. Daar ga ik het bij laten. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.